Goedemiddag en welkom in Weensum. Vooral weer het 58e Fries kampioenschap vierleppen. Zo'n 57 worden hier op het scoorsten van Sint-Japik de kampioenschappen voor de belangrijkste titel in Friesland verlept. Joert zijn er weer 48 leppers die meedoen aan die strijd, verdeeld door 4 categorieën. De jongens, de junioren, dan de vrouwen en vanzelf de toppers in de topklasse. De vrouwen springen Joert voor het eerst in 2 klassen. Dat is nij. We hier altijd maar 1 klasse, maar nu hebben we en een A-klasse en een topklasse. Dan hebben we dus de jongens en de junioren. Nou ja, en we verwachten een hele mooie, spannende strijd in die topklasse. Want daar ontrent het een ander haast net. 2 mensen kennen dit hier haar titel prolongeren. Dat is Hiske Nauta en Bart Helmholt. En vooral voor die laatste is dat heel bijzonder. Want je kennen in de vierlepsport de zilveren pols winnen. Dat is de winnaar van het Fries kampioenschap, maar koppelen aan de 4e afstand. Bart had dat 3 keer op brigadier en daarna nog een keer 2 keer. Na 3 keer meester mij naar huis nemen. Hij kan hem Joert weer voor de 3e keer op Briegen winnen. En dan zoet er hem dus 2 keer horen maaien. En daarmee komt er in een, ja eigenlijk die is een rijtje, maar dan komt er in een heel illustre gezelschap. Want alleen nog de vermaarde Roel Bokkerspan, de levende legende, die flikte dat kunstje wordt een keer. Nou, voor Bart is dat dus wat dat betreft een hele bijzondere dag. Het waar zit knap mij. Het is wel winderig. Dat maakt het wat moeilijker voor de springers. Maar we verwachten toch een heel aardig kampioenschap. Sjoenek, de categorie jongens die het nu al aan de gang is, die een hele aardige afstand zien letten. Tussen de bedrouwen terug komen we bij jou weer om zo nou en eens even te praten over wat er hier gebeurt. Dat doe ik net alleen nog. Bij mij staat hier Hendrik Murk-Haastra. Voor de meesten uit de lijperij is dat een heel bekend gezicht. Want deze man die had jarenlang het commentaar verzwaardigen hier op de schaatsen. En Hendrik Murk, welkom. Wat verwachten Stojoert? Maar deze wien, wat voor kampioenschap wordt het? Ja, het is een lastig kampioenschap. Het waar is inderdaad qua temperatuur en qua zinnen kent het beter. Maar die wien, ik ga nog tot de eerste ronde zien. Zoals zo, dus bij de jongens ben begonnen, de A-klasse dames ben bezig. Het is lastig. En het is ook moeilijk. Hè? Hij twittert enorm, hij is hut. Maar goed, voor de kampioen, no excuses. Je moet ermee omgaan. Ze hebben wel vaker mijn hudden meesprongen, dus het zal ongetwijfeld goed komen. Maar we zijn benieuwd. Het wordt een prachtig kampioenschap. Daar ben ik van het jongen. Het wordt sowieso weer spannend. Nou, Laten we er even uitgaan, laten we daarop hopen. We pakken het kampioenschap nou op, want de springerij is al aan de gang. Hij hem achter mij zien. En dus jou het commentaar naar oer aan mijn collega Freek Wijma. Ja, en die zit inderdaad te genieten van dit eerste uur benammen van de groep waar deze jongen springt. Jan Teerde Nauta van Drielst. De favoriet bij de jongens. Hij zet hier een fantastische serie del. 1655, 1672 en nu centimeter 58. Hij is de favoriet. Hij maakt dat vol slijn weer. Maar op zijn vinkentouw, daar zitten toch een paar jongens. Ik neem een Freek Kramer en ik neem ook Rutger Piersma. Die het straks in die finale zien laten maaien. Dat is nog net uit eten, maar deze jongens laten zien waar het om gaat. Mekaar familie hebben, van positie wisselen en zwargen van strijd. We gaan meer verrassingen zien in die eerste groep. Want ja, nee, dit hier is dat we maar liefst 2 categorieën vrouwen hebben. Vroeger altijd 8 dames in die topklasse. Nu hebben we een topklasse en een A-klasse, dus minder 16 vrouwen. En die A-klasse bij de vrouwen, die is nou echt klaar met hun serie. Alle keer 3 keer sprong. En daar hebben we toch hele mooie ontwikkelingen zien. Want dit is Hiske Galema. Het Fries kampioenschap van 2010 en 2011 we winnen van haar. Daarna rekken ze blesseerd, 2 jaar eruit west. Nou is ze weerom en zij gaat onder leiding met 14,52 meter. Nou, dat is een afstand ter vergelijking. Vliegen hier verder als de Friese titel toen van Klaske Nauta. Dat belooft dus wat voor straks. De topklasse vrouwen weten wat ze doen moeten. En hoe zit het met de mooie, de senioren? Nou, die staan alle keer klaar op de batten nou voor hun eerste serie van treiensprongen. Dit is Klaske Nauta, de regerend kampioene. Zij is ook haaster van het nieuwe klassementsrecord. Het Nederlands klassementsrecord had ze Kreklin verbeteren in Driels. Dus de optelsom van de zo'n beste wedstrijden. Daarin is zij nou de beste van Nederland. En zij hopen dat mee te nemen naar dit FK. Het Sintjeskind, het waar is verder heel noffelijk. Maar die wien, wat voor invloed had die wien? Want er zitten verskworrende poesters in. En als er niet weet, als je Bob in die stok zit en je krijgt aan poester, dan ben je helemaal uitpraat.
Ja, deze man die ze was in actie zien. Vooraan Thomas Helmholt. De revelatie in het midden van dit seizoen. Een persoonlijk record van 20,60 meter. En achter hem Bart Helmholt. De man waar het Joert eigenlijk een beetje omdraait. Slaagt hij wol of net in een evenaring van dat onwaarschijnlijke record van Roel Bokkerspan. 2 wikselprijzen op een squashmantel. Dan moet er Joert pervast winnen. Want als hij dat net doet, moet er minimaal nog 3 hier trok in. Ja, hij is al over de 30. Hij weet net dat er dat heli kan. Maar Joert, dan kan het. Wat zal de spanning in deze mans in Holle heeg oprennen? We zijn benieuwd. Bij mij gelukkig is ons coach, uw analist Hendrik Murk-Haastra. Ja, op nota hebben we een wedstrijd zien waar een paar hele aardige uitzitters in zitten. Maar wat mij wij verwachten van die grote kanon? Hoe beginnen die om met dit waartype, deze win? Nou, ik hoop vooral, Frederik, dat ze de kop erbij houden. En dat beschut van mijn gevoel de eerste sprong, de stok toch een beetje op zeef. Hij moet gewoon met deze tweede in de win, hij moet wat dichterbij. Er zijn natuurlijk 2 wedstrijden in hand al, 2 wedstrijden in de strijd om de ROC Friese Poortcompetitie. Ideale omstandigheden, dus de wisselt ambitie, je kan de stok stingen. Hij met je gewoon even, zeker zijn eerste sprong, een tikkeltje weer om. Nou, ik zeg bij de senioren A dat een hele hoop dat eigenlijk vertikt in de eerste ronde. En dan gaat haast alles te wetter. Ik moet toch gewoon nemen dat man, dat is naar het brons, maar ik wat dat betreft net van niks topklasses binnen en zich dat goed realiseren. Dus ik ging er gewoon vanuit dat, dat deze man weet hoe ze ermee omgaan moeten. De eerste topklasser, Nart Bronsma. Die maakt voor het even snelheden wat hij kan. En die begint net eens zo hele raar. Hè? Hij gaat voort oer die line van 18 meter. Wel een eind uit koers. Maar een kriesbegin van deze man die toch wel terugbrutsen is. Echt terugbrutsen is. Want hij leert een nieuw PR dit hier van 20,88 meter. Ja, als je dat soort afstand produceren kan, dan kan je echt Fries kampioen worden. Hij begint met een afstand van een dikke roeme 18 meter. En is in elk geval droeg. En de rest van de deelnemers die maakt hard maar op jochtje. Hij is Turner. Krachtige jongen, lange slagen. Maar zocht al dat er uit koers gaat. En dan komt er uiteindelijk uit op 18 meter en 10 centimeter. En hoe is het met Thomas Helmholt? De man die het dit seizoen in topvorm weer. Elke pols, stil klimmen koer, uitspringen koer, alles liedje te slagen. Maar hij ziet de laatste weken met een vervelende spierblessure in de koeten. Ja, scoort het een keer met de holle. Die hele lange stok van 3,25 meter. Die polshouder daar beschikt wat op te komen. Die slingert als een wilde. Terug die hudde windpoesters vanzelf. Ja, hoe moet je daar dan inspringen? Ligt het er te zeggen. Het zal een probleem wezen voor alle jongens. Het is lastig. Thomas Helmholt. Oh, en die griep dan vol slijm is. Ja, spietig. Sneu begin. Hij is boos, hè? En hij is het. Ja, hij is ontevreden van zelfs over de omstandigheden. Dat maakt het extra moeilijk, want die lange stokken slingeren je van nature al. Maar dat de wind er dan ook nog eens in omblaast. Ja, ik weet net als het chefswerk, er is kritiek op de polshouder. Dan weet ik net dat iemand kritiek verzint. Ja, maar ik zeg dat Arne Galeman zoiets zei van ja. Met een roos. Ja, hij is boos, dat is duidelijk. Daar komt er wat uit wat, eigenlijk net zitten mooi, maar. Ja. Niels Wijsjochen naar Akkert Talsma. Daarachter staat haar persoonlijk record. Dit hier sprong 16 meter over. En daarmee komt ze in een select groepje 16 meter springers bij de vrouwen. Zij wordt dus ook absoluut zien als een van de koershavers hier in Wezen. Akkert Talsma ek. Een misslagje bij de insprong. Ja, en dan is de kracht eruit. En dan is dit een sprong. Dit is een goal voor Jittewol. Maar wat echt heel nieuwsgierig is. Wat kan Arne Galema,
De man met het onwaarschijnlijke voorseizoen. De 4e openingswedstrijdsprong 2094. Binnen alle wedstrijden hier hij zijn klassement al vol met louter 20 meter sprongen. Neer vertoond. Net toch Bart Helmholt, net toch Jacob de Groot. Arne Galema. Maar de laatste weken wat minder. Toen is hij in Drielst, 2 keer wierd, 1 keer boeten de sector. Hoe is het met Arne Galema? In zijn beste seizoen in zijn carrière. Het lijkt zien hier worden te kennen. Maar wat brengt hij uit? Arne Galema. Hoe is die insprong nu? Hij gaat oer. Hij gaat nog wel wat vlug oer, maar hij zet in elk geval een beginafstandel van oer de 8 meter. En dat is al een stuk verder als zijn laatste wedstrijd. Hij meldt hem gewoon weer aan het front. En dat maakt natuurlijk ook, want hij is misschien wel de smaakmaker van dit seizoen. En hij jet op dit FK absoluut thuis in die finale. Had de Pols in die wat voorzichtig zet, wat dichterbij. Gaat daarom misschien wel een beetje vlug hoor. Maar hij is hoor en hij weet nou dat er weer verder kan. Ja, dat is absoluut duidelijk. Je kan verder maken. Kijk wat het zo is. 18 meter 16 voor Arne Galema. Dus even Noordlis. Maar zijn clubgenoot. En ik geloof dat hij nog even wat zei richting de polshouder. Ja, dit keer een compliment. Hè, Tom omheen. En hij wil uit nou ik mijn Ryan Hessing coach van hey, we doen hem straks 24 centimeter verder. Nou, zo ben je goed met die wedstrijd bezig en dat belooft een soort van het van deze wedstrijd richting Arne Galema maar gewoon nemen. Ja, Rijn van der Wal, zijn coach. In het begin het hier zelf nog topklasser. Hier in de Holle om na dit seizoen in het Heidenskip afscheid te nemen van de vierleefsport. Had er jaren in mij draait. Maar kwam erachter in het begin van het seizoen dat zijn ene knibbel net meer mij werkje bol. Te volle pine. Dus die had besloten per direct als leper te stappen. En is nou dus de coach van Arne Galema. Ja, deze man weer verleden jaar kampioen. Maar dan op de Bataljongenen bij de junioren Hans Ulko de Boer. Promoveerde in 1 keer terug naar de topklasse. En maakte hier dus zijn topklasse debuut op dit FK. En hij pakt wel hichten in de stok, maar totaal net de richting. Dus deze sprong is misleren. Klaske Nauta, de regerend Frisk vrouwelijkskampioene. Vleenier hier zo'n 14 meter 39 en nog. Maar dat had ze nou in elk geval net. Ja, ze schrikt even, want op de middelste batten wordt een polstok weer omhellen en die zwaait bij haar voor de Noordsdel. Even uit de concentratie. Zij weet dus in elk geval dat ze verder moet als Vleenier om die titel te behouden. Klaske Nauta zit, ja, de stok echt wat op safe. Nou, redelijk begin, rond 13 meter. En bouwt haar wedstrijd op. Ze had nog 2 kansen om die lerende positie uit te nemen. Ja, en dit is natuurlijk toch wel een beetje de man van de dieren, Bart Helmholt. In totaal won hij 6 keer de Friese titel. Hij deed een keer draaien op Riege, dan mocht hij de wikselprijs houden. Daarna zie je het Theos Hopma er nog een keer tussen terug. Toen won er weer 2 keer op Riege, dus mocht er dat Joert herhelje, kan hij het ongelofelijke record van Rolbokkerspol evenaren.
fenomeen. Hoe bouwt hij zijn wedstrijd op? Had een periode gewoon, dan knalde de voor de eerste sprong. Maar is wat ouder en wiezer man. En zelfs hem realiseren. Eerst die finale maar eens Helly. Bart Helmholtz. En die had de stok heel goed staan. En die klimt hem met voet Alex weer uit. En die zet hier een voet met een meesterachtige afstandsdel. Ja. Wat een fenomeen dat je dat kennen. Maar Sam Wien. En dan zak cool direct iedereen op scherp zetten. Hij doet werkelijk zijn reputatie eer aan. Het is een beul wat dat betreft. Heel vaak wacht het er zelfs tot de laatste afstand. Maar hij stiert er voordaliks. Het jouwt aan hoe scherp hij is, hoe geconcentreerd hij is en hoe graag hij die titel hallo. Hij geeft je voet oer de 20 meter. 20 meter fjouwer van Bart Helmholtz bij zijn eveningssprong. Het FK is definitief los. Ja, absoluut. Ja. En Wils Wijver zelfs sjoggen hoe Bart waarom rent naar achteren op een skons. Keert de wedstrijd gewoon terug. En hier zeggen we Marit van der Wal. Deze jonge dame die had krijgt Arne Thomas het Fries record verbeteren. Hij is 16:50 en die begeert haar toernooi hier sa. Ja, en hartstikke briek, hè? En echt nog een wereld zijn het koers en toch Xavier. Ja, giet hij mij terug, dan zit ze wel op 16:20, 16:30. 15 meter 54 voor Marit van der Wal. Ek daar is dus direct duidelijk waar het om gaat. Aanhaken of afhaken. Ja, echt deze vrouw is in de vorm van haar leven. Ze komt erom van een vervelende blessure met de pols. Die had ze brutsen verleden dier. Moest heel lang revalideren. Had zelf het idee dat het nog net steeds helemaal oer is. Maar zij springt beter als ooit tevoren. Nou, het kampioenschap is definitief hier van Hendrik. Ja, nee, absoluut. Je hoopt je al dit hekje hier zitten. En ik van het publiek thuis en je hebt verbult. Als Bart natuurlijk begint met 21 meters, ja, dan ben ik bang dat de rest een beetje in een stress zit. En dat toch het kampioenschap definitief voor je te kennen. Nou, dat doet er dan nog correct net onder deze omstandigheden. 20-0 met 2 vingers in de neus. Ja, zo zouden ze het al. De grete giet straalt er van nou. Ik denk dat deze man van beetje net aan hard is. Maar dit hoop je. En dat verwachten we dan net van Jacob Scherion, die het nodig heeft. Maar dat straks toch een naadbrons. Maar misschien zijn broer Thomas willen woord een ongeluk halen. Maar hier hoe heen gaat, een lekkere, hele hege 20 meter del zet. Zodat Bart ik echt weer onder het werk moet. Dan krijgen we die wedstrijd die we zo graag hebben. Maar op de middelste scores staat ex kanon. Want deze man slagen er na 8 uur in om het Nederlands juniorrecord, wat op naam stier van Jacob de Groot, te evenaren. Age Hulder van Burgum. Kan hij hier voortdurend knallen? Nou, hij begint in elk geval heel aardig, komt in de buurt van die balsjes. Een prima eveningssprong. Hij zal echt zijn zinnen zetten op deze titel. In verhouding is het natuurlijk een vrij licht mandje. Maar bliksemsnel, hij kan heel vlug klimmen. En weet nou in elk geval een beetje meer oerwet de pols in zijn volgende sprong Steenmaat. Ik denk de topfavoriet bij de junioren. Ja, ik denk de enige die de verzwaring kent dat hij net kampioen wordt, is Age Hulder zelf. En dat is altijd in spanning, dat er wel eens wat moeite mee heeft op grote wedstrijden. Maar als hij het kopje erbij hoort, Frederik, is hij normaal sprutsen net te horen. En wat is het van deze man? 3 jaar lien, wie hij hier inwezen de grote sensatie. Hij heeft een nieuw persoonlijk record van 20 meter 83. En pakte voor het eerst in zijn leefhistorie die Frieske seniorentitel. Theo Hopma, Wennertsenburg in Haas. Is echt zijn jongen, weet je, altijd rekening mee houden met. 20,5 meter, 20 meter plus. Springt er regelmatig, maar hij wacht het nog een beetje op zijn eerste 21. Sterke leper.
Hij is heel actief als trainer bij de afdeling Driels. Dus de jonge Rijn Der krijgt een hele gedegen opleiding. Maar nu is het de beurt om de meester zelf, Theo Sopma. En krijgt er de bal op dit punt. Nou, nee. En hij kiest dan wezenlijk om hem maar vallen te laten. Net gokken op de landing op die rone. Nee, dit valt toch een beetje in voor hemzelf vooral. Want het is vervelend van een lepper dat hij hem voort omklaaien moet, alcohol mat, warmen up bedwar mat. En je wordt niks wiezer hè, van een wiersprong. Nou, dat ben alleen nog dat de polste vierst. Ja, dus best wel iets wiezer, toch Frederik? Ja, dat maar hoe vol het de vier? Ja, nou ja, hopelijk dat hij dat nog onvielt. Want hij is natuurlijk ik zo'n man dat hij lekker op dreven is als Nederlands kampioen. En hij kent Bart natuurlijk als geen oor. En hij weet ik precies, als ik nou hoor hem hinnen knal, of misschien in de volgende ronde, ja, dat zet hem onder druk. Dan komt er ik bij Bart weer wat spanning op. Want als Bart natuurlijk no gewurrel is, ja, dan bouwt hij die serie op. En jongens, dan is hij direct net met de hoorn. Dus benijd hoe het vervolg gaat. Zelfs is de catering natuurlijk ook uit de plaats, natuurlijk net via te vertellen. Namelijk en dan zorgen we hier Thomas Helmholt en dat betekent dat hij waarschijnlijk oerspringen mee. Ja? Klopt. Hij joeg al aan dat de polstok net die wat hij woer. Had waarschijnlijk bij de technische commissie geweest. En die had dus besloten dat Thomas Helmholt zijn eerste sprong op Nijdema mee. Herkansing. Thomas Helmholt, maar dus oorspringen. En Thomas Helmholt is niet in die vaak de finale wist te hebben. Hij uit de 15 het klassement. Benijd hoe het dan dadelijk verder gaat, want dan komt Naat Brandsma en dan zou er al wel maken. Ja, dat zullen ze denk ik net. Nou, dat hangt er even van uit dat natuurlijk weer iets sowieso net, maar dat moeten we maar al was. Thomas Helmholt. Kinderen dan nou de Pols Mol stilklimmen. Ja, nou dat lukt aardig. Alleen hij gaat een heel eind uit de koers. Spietig voor Thomas. Komt wel in de buurt van die 18 meter lijnen. Maar oh, ja, wat hier hij briek. Maar krijgt binnen de sector. Maar wel een beter begin als zijn eerste sprong, want die weer in het wetter. Ja, als hij rent uit, ja, dat wekt de indruk dat hij nou dadelijk direct naar Brandsma alweer maat. Ja. Nou, dat hoeft geen nadeel te wezen, Frederik. Ja, ik ben op trainingen doen ze dat ik wel vaak. Even wist ik wel eens als je het waan op trainen. Dan liep ik even om en om, kom ik even in de ritme. Dus het hoeft absoluut geen nadeel te wezen. En zeker zijn sprong het net heel volle kracht kosten, dus dat komt wel goed met Thomas. Ik kan nog even melden dat Thomas Helmholt als centimeter 87 uiteindelijk kwam. En nu zeggen we Nart Brandsma van zien te waarde sprong in deze topklasse. Voorlopig Nart Brandsma nog op het tweede plak. Maar ja, die 18 meter zien. Dat is absoluut geen garantie voor een finale. Dus hij zal absoluut bezieken om daar minimaal een meter bij te krijgen. Even wat hars in de handen en op het leer, op het rubber mag ik zeggen. Voorlopig nog een derde plakje voor Nart Brandsma. Ja, zelfs A-klosser Bas Tolboom staat nog bij de beste 5. Maar neem maar van mij gewoon, dat is tussengestaan nog wel een peker hoe de kop gaat. Misschien van de meesten thuis leuk te weten. Vorig jaar weer de drempel van finale 18,60 meter. En dat is natuurlijk niet logisch. Dat is met de handhaving binnen de eerste post. Dat is op de druk wordt trainen. En volgens die direct manier van zo'n gesprek in. Dat zijn dan echt bijna nooit meer. Nart Brandsma van zijn tweede sprong. En hij vrijt nog heel wat hichten. En ja, hij gaat hem spectaculair verbeteren, hè?
Dit is een dikke 90 meter sprong. Dat ben ik de sprongen die hij eigenlijk dit hele seizoen al snel heeft. Ondanks dat hij eerst nog wat uit koers dreigde te gaan. Corrigeerde die aardig, vond ik. Lange klappen mag het er altijd. Zo, zocht even. Ja, daar mag heen. Huppakee, oorkant stok. Ja. Er zit maar een heel meterke achter het balsje. Dus schoot in één keer terug. Nee, het voorlopig tweede plak. Jongen, bij die eerste sprong. Is de verzameling junioren terug. Niet goed doen, maar dan ging hij helemaal recht. Precies goed. Dat ging weer wel goed, dat was weer een scheef gewoon. Maar gewoon doorgaan, ik raas wel. 19 meter 71 voor Nart Bronsma. Ja, dan hebben we Thomas helemaal alweer. Ja, en daar komt deze keer niks uit. Hij zal wel toch, ik weig je nog wat meer. Maar dit smiet niks op. Hij had nou 3 gesprongen van 2 keer Yildig. En die Santje 87 besluit dat hij nog bij de beste 5 zit. Akeneel Tolsma. En gaat dit beter? Ja, dit gaat aardig beter. En nou wol richting die line. Ik zou de uitsprong nog even allemaal uitzien, Akeneel. Maar ze weet dat ze weer maar inderdaad wel een uitsprong maken richting de finale. Hanne Galema. Qua plaatsing. Hanne Galema. Nee, die 18 meter 16 zit er een verbetering in. Ja, dit is een complete misgreep. Ja, en dit is toch wat on-alle Galema's. Want dit zijn toch dingetjes die hij normaal gesproken net doet. Hij komt er al eerst te leeg in, Frederik. Ja, misschien toch, ik weet het net. Een stukje overconcentratie, maar dat gaat al mis. En dan, ja, zelfs al hitte die misgreep net hand, dan weer als een raket oorgingen. Zul je met uitzetten, nou met hem heeg. Ja, hij swipt wel lekker erom, maar hij moet er wat heeg, ja, wat heger in. Nee, laat het toch een beetje omkomen op zijn laatste sprong. Vorig hier 4 centimeter te meer voor de finale. We hebben de van het winter nog wel eens wekker verloren. Ja. Dus. Ik moet even. En dus wordt het nog wel heel spannend voor Hanne Galema, want de rest heeft nog maar 1 sprong. Ja. En daar hoeven maar een paar jongens wat gek te doen en hij zit er weer uit. Nee, daarom. Dat Zijn broer Isbrand erbij. Ja. Vorig hier nog 12, hè? Nou ja, toppol is. In het Heidenskipterkamp, dat moet duidelijk wezen. Maar ja, de man die het zegt, het is toch gewoon een Galema zelf. En tips en tricks ben natuurlijk altijd welkom. Sure, samen met het, zegt Isbrand. Het is net zo moeilijk. Nee. Sure, nou dat bedoelde ik inderdaad. Te leeg erin. Een beetje als hier appelseks over me zeggen. Maar goed, dat zal Isbrand zo net zeggen, want dan heeft de ruzie met zijn tweelingbroer. Dus dat moeten we net hebben. Maar bij elke laatste weken al dat de e-sprong altijd wat zakkend eerst. Ja, als je laatste winning is van 2 juli. Dat is toch zo, dus die seizoen staat weer bjusterbaarlijk, maar dan nooit. Tweede plakjes, derde plakjes, maar die overwinningen, nee. Dat zou je te gek zijn, maar ja, ik heb me toen wat sparren van deze wedstrijd. Nou ja. Dat ken je nog. Clubkampioenschap overigens wel. Over de 21 meter, hè? Ja. Officieus. 21, 38. Nou ja. Officieus zit hij tweede achter Bart. Voor Jacco zelfs. Hans-Hugo de Boer. Kan die nou de stok toch recht door krijgen? Nou, het gaat aardig recht er strakjes. Nog wonnen de koers. Maar nou, hij oer die 18 meter. Dus dat wordt een spannende drompel dadelijk. Om het 5e plakje van de finale. Kan ik hem nog even melden dat bij de vrouwen Akeneel Tolsma 4,66 meter noteerde. En daarmee stiet zij mij stip op het tweede plak achter Marit van der Wal van het Heidenskip. En voor Hiske Galema uit die A-groep.
8 meter 14 voor Hans-Hulko de Boer. Dat is exact 2 centimeter minder als Arne Galema. Ja, en dat kan wel eens toch hele belangrijke centimeters wezen. Sietse Bokma van Hilton. Dat past niet. Sterke graad, hè? Dit zit er heel goed in. Dit zit er heel goed in. Jongens, Sietse Bokma. Oei. Dit is solliciteren naar een Friese titel. Ja. Hij wie natuurlijk al jaren mede-topper in die juniorenklasse, maar miste vanwege stage een part van het seizoen. Is weer om. Maar hier zit hij aangehuldigd toch wel echt aan het werk, hè? Ja. Dikke 18. Wij zien nog even naar Klaskenauta, want ook die staat voor een belangrijke sprong. Klaskenauta. Kopjes weer al wat strakker. Want ja, Bart Helmholt staat klaar en Bart Helmholt die gaat los. Klaskenauta die doet goede zaken. En wat doet Bart Helmholt? Bart Helmholt die gaat weer heel goed en die zit nou volle heger. Ja! En daar hebben we de befaamde opbouw van Bart Helmholt. Want dit gaat echt richting de 21 meter, hè. Het zal het nog net heel dol wezen. Maar wat bouwt er dat weer sterk op. Het balsje, dat wordt verplaatst. Maar wat had er die stok dan toch direct weer in de macht. Jongen. Hij krijgt nog net in die top. Er zit nog rek in. Dus een 21 zult nog net wezen. Maar wat zet hij het spul weer op scherp. Ja, dat het 2089 is, dan pakt er op dit moment ik dat de Leidenstrui. Dat is bij een orencompetitie, hebben we het nog niet doen, maar het is toch wel aardig. Want die kan giet het aardig op in bang. Ja, en dan lijkt het dat het boat het maar de chinstanders, hè. 2063 Erik van de speaker. 20 meter 63 voor Bart Helmholt is dus de nieuwe leidende positie. Hij begint dus gewoon met 22 meter sprong. Ja, alsof het niks is. Zo makkelijk. Ja, deze man die kan pieken op momenten dat er pieken moet. Wat dat betreft 15 titels. Qua Friese titels en Nederlandse titels. En dit zullen ze 16e worden. Ja, bizar. Hage Hulder is die prikkelen door die vierde sprong. Oeh, die krijgt echt nog een windpoester. Dat is onvoorstelbaar. De vinger gaat echt daar weer omheen, want het lijkt erop dat er wat pad is. Dat die stok bewoog voordat hij erin sprong. Ja, die polshouder had echt smeerwerk, joh. Maar we zullen dus even aanwachten of Hage Hulder mogelijk een herkansing krijgt voor deze misleerde sprong. Van de reacties van de wedstrijdleiders denk ik het wel. Er komt meteen een tom omheen van we het jongen. Arne Hoijsma gaat er nooit heen. Ik denk dat dit goed komt. Voor Hage Hulder. Ja, dat zijn toch de moeilijke omstandigheden die dit soort win zich brengt. Hage Hulder. Die is eerst Theo Hopma's jongen. Die moet hem nog plaatsen voor de finale. En die is daar nou toch wel wat meer mee dwaande. Maar komt net om die 18 meter lijn ta, omdat er zo 4 uur koers gaat. Lijkt het hem echt een beetje te blesseren. Het zal wel een slagje afvallen. Maar dit is net genoeg. En dus zet Theo Hopma hemzelf op scherp. Want hij mij nog maar 1 keer beziekje dat er verbetering. Ja, de man die moest graag naar die finale. Theo Hopma, Nederlands kampioen, persoonlijk record 2083. Dat is man die kennen wedstrijd mooi zien. Nou ja, zij willen nog sprong en kopje ervoor. Maar het is duidelijk, het is op dit moment bij de senioren de Bart Helmholt Show. Ja, bij deze staan zit deze man op rozen. Dan schreeuwt hij historie. Ja. Hij constateert dat Theo Hopma Santje 38 springt en dus net meedoet op dit start. En de gebroeders Hopma analyseren
Siensprong. Een korte correctie op de sprong van Sietse Bokma. En Oh. Sietse Bokma komt er wel maar. Applaus. 18,93 voor Sietse Bokma. Wij krijgen nou terug dat Sietse Bokma zijn sprong wel degelijk geldig is en maar liefst 18 meter 93 bedraagt. En dat is niet eens heel onijs. Want daarmee gaat hij verschrikkelijk 400 leiding. En is er blijkbaar iets met een meerderij west. Nou, ik zeg Frederik dat inderdaad de beide coaches, Groenis Kramer en Isbrand Galema, de coaches van Sietse Bokma, meteen naar de wedstrijd uit de stad gingen. Ik denk dat hij, maar die polshouder zo lang wachten tot die stok stilstond, hoe die 2 hele minuut gaan is, ja, dan springt hij in het reed. Nou ja, goed, rommelig. Ik van de wedstrijdleiding, dat mag wel even kritisch zijn worden. Maar 18,93, dus zoals het al, dat is een sprong best gewoon ik Fries kampioen met de kerst. Dus Sietse Bokma. Ongelooflijk, Sietse Bokma. De sprong van zijn leven. Prachtig, hele mooie lange slagen. Mooi jocht en 4 uitdrukken. Ja, en dan is dit 1893. En is dit dan genoeg voor een Friese titel? Dat kan wel eens heel spannend worden, Joert. Want dat is echt voor Agehulder is dat een heel eind. Zit je vooralsnog aardig safe. Als we dan zorgen naar de top 5 bij die topklasse, dan bij die onderste 3 plakjes natuurlijk bijzonder spannend. Bart zit vast, Nart zit eigenlijk wel vast. Maar Arne, Hans Ulko, Thomas Helmholt, ja. Die kunnen alle 3 er nog uitgeleerd worden door die oren, jongens. Want die gaan alle keer een PR wat heger leidt dan die afstand. En dat maakt het aan de onderkant natuurlijk hartstikke spannend. nee, absoluut Frederik. Dat heeft helemaal gelijk gewoon. Kwalitatief is er net hoogstaand. Behalve Bart dan natuurlijk en Nart doet zijn werk. Maar spannend is het wel. Ja, deze man. Ongelooflijk belangrijke, zwieren taak van de missie. Verzinnen straks zeker een blomke, want hij doet het vrijwillig. Krijgt de 10 tot de klimmen, krijgt zeker de 10 tot de klimmen, maar nog wat u bericht. Ik loop wel best. Heb je nou wel? Ze wil net vinden wijzen. Dus de Kramer afwachten. Thomas Helmholt. Ja, wacht het even. De juiste vlaag, maar ja, is die juiste vlaag er wel? Hij had al 3 sprong die, maar hij maakt dus nog een keer een bonussprong. Maar hij staat op de wip en dat witter. Met name achter op een batten. Een stuk Justje Biem, die struiken daar. Ja, die krijgt zo'n zon denk ik. Hij staat op dat kilo 5e plakje. En Theo zit er nog net in. Nee. Normaal sprutsen in En het Alwin nog net en Jacob nog net. En die kennen er al een keer hoe heen. Ja. Thomas Helmholt. Zit nou beter in de stok. Ja, en nou komt er wel op die hechte. Ja. En het is verzinnen. Hij had een progressie maken dit seizoen. Had het PR dik verbeteren. En hier letters, ja, hij blaast een keer. Want hij weet dat er het kan. Maar ja, komt het eruit, Sandai? Nou, het komt eruit. Hij is een van de beste nou dat gaat om de polstok stil te klimmen. Het had hem ook al eens opbrutsen, toen brutste de stok. Maar in principe is dat zijn winst. En hij meldt hem nou in die top 3. Maar een hele hege 18 of een lege nieuwtje. 9,16 meter kunnen we noteren. Een heel knap derde plak voor Thomas Helmholt. Nee, de man Helmholt prima. Ik ken het wel zeggen. Ja, en wat gaat er toch deze man heen? Arne Galema. Hij zocht zijn concurrenten alle keer hun normale niveau helden. En dat had hij nog net helle Joert, want hij kent volle meer. De grote man van het voorseizoen. Die met groot gemak de 1 en de andere 20 meter produceerde. Had dat hier nog net zien litten. Hij had net van niks de Friese leiderstrui jongen. De meest constante op papier van het hele seizoen. Maar komt het eruit? Arne Galema. Maar echt naar die 9 meter taak. Hij zit nou volle beter in de stok. Hij zit nou volle beter in de stok. En daar is hij. Ja. Daar is er. En de ontlading is er, jochten. Want wat kan het zwier die laatste weekend. Maar dit is de Arne die we kennen, hè. Krachtig, maar een mooie uitsprong.
perst hij hem weer richting die hege 90 meter daar. En hiermee denk ik dat hij ook wist in die finale zit. Ja, sterk. Hij had ook nog een stuk topoer, er zit nog volle meer in. Maar dit moest even gebeuren. En is juist het echt van eindelijk. Maar ik de ontlading. 90 meter, 99. Zo 1 centimeter naar die 20 meter. Ongeveer allemaal docht weer helemaal mee op dit FK gelopen. Ik denk de ontlading bij hem. Ja, dit is een belangrijk moment. Pak ze Frederik. Hage Hulder. Maar een action letten. En ken hij dat? Oeh, nee, dat ken hij net. En dus zit Hage Hulder in de wachtkamer. Op het derde plakje zit er nog. Maar er komt nog een richtje. Dus voor Hage Hulder zocht het er net zo rooskleurig uit voorlopig. Maar voor deze man des te beter. Want hij docht weer vol slijm mee. Ik denk, Frederik, dat Hage Hulder oorspringen mocht. Het is zijn tweede sprong weer, want hij moet als allerlaatste. Ja, ik jij van de regie dat dat klopt. Gelukkig. Dus dan, van hem dan tenminste. Ja. Want je moet er nog net om denken dat de man die het hele hier de sterkste hier net in de finale zit. Je wil je de beste zien. Ja. En daar had hij absoluut bij. Maar goed, je moet het altijd wel zelf weten vanzelf. Nee, ik moet nog even door Arne zeggen, die ontlading is net alleen nog van yes, ze wat 20 meter. Maar ik denk vooral het gevoel er weer even. Je kijkt verder maar van Mitchie. En dat cool is het allerbelangrijkste wijze van deze sprong, denk ik zelf. Maar belooft dat voor de finale. Met stip op 2 voorlopig Arne Galema. En dit is de laatste kans voor Hans-Hugo de Boer. En die klimt hem echt aardig, jocht. En die pakt hier toch een roeme 18 meter. Die verbetert hem zelf onmerkelijk. Hij hier 18 14 staan. En daar gaat de roem heen. Ja, ik krijg het al een geweldig richtje, hè. Snap je dat vorig hier 18 hele meter genoeg weer voor de finale. Nou, dat is nou dus al net meer. Denk ik. Dit is lekker mee, nou, 870. 18 meter zo'n 30 uit het scorebord. Nou, dan is het toch wat minder dan het lieke. Ja. Maar wel een verbetering. Maar nog geen garantie voor de finale. En dit is de wederhelft van Hans-Hugo de Boer. Klaske Nauta, ex van Driels. En die weet dat zij behoorlijk opschoten is in het klassement. Maar die 1490, tweede plak. Ja, dat is net waar ze hier van komt. Er zijn wel maar één ding van zelfs. En dat is die titel prolongeren. Klaske Nauta. Haar tweede sprong. En die pakt nou aardig de hechte, ja. En die komt er nieuw in dat balsjedel. En dan zal het er omspannen. Die 50 van Mark van der Wal, die wordt benaderen. Maar ik had het idee dat het krek wat minder is. Nee, de eerste die het viel is altijd de Liepper op Jeff zelf. Maar juist dan haar reactie van, verdorie, krek net. En dat... Het gaat wel makkelijk, hè. Ze moet wel een beetje, hier de slagen misschien wat meer ouwmaatje moeten, wat rustiger. Ja, dat realiseert ze hier ik. Maar ja, goed. Ze gaat vrij rap. Het is wel een sprong best verder maar kerst. Stok straks ietsje verder. En van de wedstrijd waar het nog maar net hoop je dat het dik die in van de meter gaat, hè. Want dan hij in de tijd staat, dat is zeker. Bart Helmholt bouwt hij zijn serie weer verder uit. Tweede sprong. En nee, hij viel het eigenlijk al naar de eerste klimslag van deze koers wordt hem net. En hij houdt er voor de oer. Dat maakt ik. Je mag geen zinloze energie verspillen. Maar hij weet nou ongeveer, ik denk dat hij nou wel precies weet waar de stok staan kan. Dus dit belooft wel wat voor de finale. Wils we melden even dat Klaske Nauta haar verbetert naar 15 meter 36 bij de vrouwen. En haar tweede plak dus enorm verstevigd had. Vlak. Ja? Ja. En daarom ook het... Ja, precies een beetje op links en dan op links. Trainer Arend Hofstee en broer Thomas Helmholt voor de laatste feedback. Dus wij hier zorgen naar de leider bij de junioren.
En dan zit ze ook maar. En kan die dan nog een keer zo'n enorme explosie zien letten. Nou, toch weer een hele behoorlijke sprong. Maar die 1893 die blijft staan. Ziet ze Bokma blijft de toch wel wat verrassende leider bij de junior. Ja, dat kan je rustig stellen. En dit is nog altijd de leidster bij de vrouwen. Marit van der Wal. En nee, die ligt er echt in en komt net lekker uit die stok bij. Maar weet ik dat zij nog altijd de nummer 1 is. En waarschijnlijk dus als beste dame de finale ingeeft. Ja, zij had nog 9 een Friese titel won. Dus dat zou voor haar een hele mooie primeur zijn. Zeker. Hij hebt er natuurlijk gewoon bij, hè? Als Nederlands kampioen. Verrassend pakte hij vliegen hier de titel in Holland. De Friese titel won er echt alles eerder dan op het draaien. Maar nou geldt maar één ding. Die finale. Theo Hopma. Waar zijn laatste kans om finalist te worden. Kan hij die Pools rustig krijgen? Kan er hem... Nee. Nou. Ik denk... Als het om die 8:30 gaat, denk ik dat hij de roer is. Denk ik het wel op dit stuit. En waar hinkelt er in het Zandbert? Even. Ja. Maar dan had er dus op het allerlaatst toch nog... Niels de sprong verre van volmaakt weer. Ja, zo, het voetje van hemzelf. Bezut, hij weet het al. 18,53 meter is kreggen nog. Theo Hopma met de hakken oer de sleet in die finale. En ja, als de erin best, dan is hier alles weer mogelijk. Gelukkig de droomfinale die we graag gaan wonen. Die ligt er rond te komen. En Age Hulder, ja, die hier krijgt een sprong, een herkansing. Die gang de mist in. Maar die wil zien laten wat hij echt kan. Want dat had er nog net in. En die mij nou. Zijn laatste sprong voorlopig voor de finale. Age Hulder. En ja, hij gaat al wat vlot door. Maar kinderen er nog hecht te pakken. Nou, hij verbetert hem in elk geval wel. En dus is hij wist van dat derde plak minimaal. Perfect is het nog lang net. Hij viel wel, ja, ik ga hem nou toch wel wat er tegen bij. En hij ziet het wat, hè. De ene keer erin, de andere keer de hut. Maar hij pakt je toch gewoon centimeter 58. En daarmee is hij gewoon zelfs Jelmer het Wienstra nog voorbij gaan. Dus hij gaat als tweede de finale. Ja. Nou ja, de bal uit de 1893, dus hij weet wat hem te dwars stiet. En dan zullen we breed zat worden, denk ik. Bart Helmholt en Theo Hopma, ja, ze kennen elkaar terug natuurlijk. Zij ik hier ben verantwoordelijk voor de laatste 6 Friese titels. 3 keer Bart. 1 keer Theo Hopma tussentrouw en toen Bert 2 keer Bart. En dat betekent dat wij weten wat de finalisten intussen binnen. Diepe zucht bij Theo Hopma. Op het nipperke in die finale werd hij natuurlijk enthousiast. Dat had er al jaren aandwong, maar ja, toch het maar eens even elk hier. En dan is hier niet alles weer mogelijk. Nou, verrassende momenten, spannende momenten, nieuwe momenten met oerspringen en herkansingen, etc. Maar Theo Hopma meldt hem in elk geval in die top 5. En dat betekent dat de finalisten even de tijd krijgen. Beetje komen, kunnen wij even melden hoe het er tussen staan is. In die topklasse Bart Helmholt 4 onder leiding 2063. Anne Galema heel netjes toch nog die 1999. Naar het Bronsma keurig 1971. Thomas Helmholt laat zien wat hij kan. En dus op het nipperke Theo Hopma met die 1853 voor Hans Ulko de Boer, Alwin Vonk en Jacob Scarion. Maar dit wie de topsprong. De tweede sprong van Bart Helmholt. Een beetje verder de pols als die eerste keer. En hij had hem in de macht. En hij zocht dan al vooruit. En hij zit nog lang net in de top. Maar toch al oer die 20,5 meter. Ja, die zit heerlijk in de wedstrijd. En laat ze dan allemaal komen.
Want ik denk dat hij zelf op jacht gaat naar zijn schansrecord van 21-10. Wij zien even bij mijn collega Gerrit de Boer. Die staat klaar met Hendrik Murk-Haanstra voor een analyse van deze topklasse. Ja, want wilst het de orkest hier flink uiteenzet hier vlak Jonkenhuis. Ja, maar we allereerst constateren denk ik dat we een hele aardige voorronde gaan. En ja, dan zien we natuurlijk eerst even naar die topklasse. We krijgen de tussenstand van Sjoen en die sprong van Bart Helmholt. Ja, Hendrik Murk, ja, je zei het al in het commentaar. Dit is eigenlijk een beetje de droomfinale. Absoluut. Top 4 van Friesland in de finale. Ja, ik ken het mooi. Het gebeurt eigenlijk nooit. Sneuvelt altijd wel 1 of 2. En je hoort tevens het kjelle heel zwier. Hij lijkt het net ook zo fris, maar hij zit er wel. En dat is ook wel een stukje klasse. Dus ik ben heel benieuwd. Ik zag ook een beetje tijdens het co-commentaar de Bart Helmholt show. Nou, dat vind ik eigenlijk nog steeds wel een beetje. Maar goed, Arne allemaal op 1 centimeter naar 20 meter. Het zou natuurlijk voor de wedstrijd geweldig wezen. Als hij eerst op Bart heen gaat en dan Bart ontwerk zet. Want dan is er op zijn best. Ik Bart Helmholt. Ja, want die constatering is denk ik wel belangrijk. Bart liet heel goed zien dat er in vorm is. 2 prachtige 20 meter sprongen. Maar hij leert de zaak net neer. Want 2063, dat ben er meer die dat kent. Ja, nee. En dat weer van plan in die tredersprong. Ik ook het hele kopje onder de stok zetten van... nou heren, hier komt hij. Maar hij kwam nog net. Dus dat is voor u als publiek dat natuurlijk geweldig. Let dat dan maar even wachten, vind ik. Ze heeft de best verleefd, sinds in Friesland. Dus ik hoop dat er straks nog komt. Komen we bij Arne Galema. Stiet op dit stuit tweede ook. Ja, Arne Galema stiet tweede in het klassement. Moest ik even uit die laatste sprong komen. Prachtig voorseizoen. Toen een schoftje wat minder. Ja, dan denk je, hoe komt het? We hadden hem voor de wedstrijd nog even vreden. Hoe stiert ervoor? Hij zei, nou, ik ben toch klachtenvrij, blessurevrij. Ja. Dan komt die bevrijdende sprong van 99. Ik denk dat dat heel wichtig is voor hem. Zeker weten. Vooral het vierliepgevoel weer er weer. Hè? Dat is zo belangrijk voor een lieper. Tussen de eren. Dat is 90% van de sprong. Hij weet nou, hé verrek, ik ken het nog. Eigenlijk vrij makkelijk 20 meter. Nou ja, er moet nog een, in ieder geval 63 centimeter bij, maar doe er maar een lietse meter bij. Hij had natuurlijk dit hier 20-94 sprong op de allereerste wedstrijd in Buitenpost. Persoonlijk record is 2 centimeter verder. Ja, ik hoop toch echt dat er over het eerst in zijn carrière en als tweede Friese hoe die in van de meter gaat. Ja, het zou zelf fantastisch wezen, want dan gaat alles op scherp. Ja. Nou, laten we heel kwart even de rest van de sprongen. Ja, toch al eerst even de man die als nummer 4 binnenkwam in de allerlaatste sprong. Voormalig Fries kampioen voor het Bart het weer nam. Tevens Hop. Maar ja, helpt dat je nou in ieder geval toch weer vertrouwen opdoggen? Ja, hij heeft natuurlijk ook even gedacht. Wat gebeurt me het al jaar? Gaat het nog wel gebeuren? Ik ben verdorie won Nederlands kampioen en dan straks zeker de finale net Helly. En nu had hij zo'n iets van kleer. Dus dan is heel vrij de finale in. Best toch bij de beste 5. En ja, dan moest als eerste leppen samen met 10. Nou, stel als met 10 wel die sprong maken, heb ik zei, als Bart voorbij is, door het baltje. Ja, dan zou je in de rest en nou maar. En dan is rustig achter op een bad zitten. Nou ja. Dus ik denk dat dat voor tevens, ik wil een bevestiging is. En Bart zijn broerke, de kampioen stok, stil klimmen is ik altijd maar. We hebben weer een verschrikkelijk moment mee maken. Ja. Toen hij natuurlijk de stok stil klom en de stok bruts. Iedereen is hart staan even stil. Absoluut. Maar hij had het uiteindelijk een koppelje aan afstand, vooral dit seizoen. Ja, toch een mandje natuurlijk weer, rekken me hoor. Ja, ik belik zijn kaders. Ik geloof dat er een marinier is. Ja, hoor hem in de gaten. Hij is zo sterk als een beer. En dat is eerst hoe dik. Hij is hartstikke goed bezig, Thomas. Jongetje meter 16. Persoonlijk record van 20-60. Nou, op een 3 centimeter verder om Grutte broer Bart voorbij te gaan. Ja, ze is nooit. Het is net de topfavoriet, denk ik, om het te doen, maar het zou kennen. Ja. Nee, goed, maar net de topfavoriet, maar ze kennen het. En dat geldt ik voor Nart Brandsma, die mij toch wel een heel goed seizoen dwaan is. Nart vind ik heel gevaarlijk. Misschien is Nart nou wel meer de ongewezen man als Anne bijvoorbeeld. Om Bart het vuur aan de schenen te lezen, om samen te zeggen. Want Nart springt het zo makkelijk. Die jochentje niet in zantig. Hij ging echt, 2 vingers in de neus, maar het ging heel makkelijk. En dan denk je, ja, daar ken ik zo nou een meter bij. Maar ik zie het nog heel makkelijk. Het moet wel even gebeuren, hè. Just al die toppers, die achterop die Bart, het tweede behoorlijk. Van ja, waar moeten we heen? Maar ik heb wel het vermoeden, want dit ben wel de beste 4 van Friesland, hoor. Maar deze man gaat nu ik alle remmen los. Het is nou... de dood over de gladiolen. En nou ja,
Dat is het mooiste wat er is in de sport. Klaas Jansma. Goeiedag. Klaas, kom er even bij staan. Ik zou zeggen, pak even de microfoon. Ja. Want de komst er goed voorbij. We hebben een beetje scootjes zullen, denken we dan. Maar ja, daar hoeft net ziel te worden, dus het weer makkelijke kaart, nee? Nou nee, maar eigenlijk weet het steeds alleen een programma dat je weer. En was net vergeten, ik heb ooit het jubileumboek geschreven van het FLB. Dat we kregen in de oorgang naar de carbonpols, dus we konden het hout al beschreven. En nu hebben we het perfecte spektakel in het carbon. Dus ik ben eigenlijk wel een beetje een veerlijp man, ik wil wat. Ja, nou dat boek dat ken ik. Ik weet nou dat het kruist. En hartstikke leuk voor alle mensen die wat meer van veerlijp en historie weten willen, maar ze dat zeker lezen. Maar toen is het, ik bedrijf wel wat ontstaan. Want ik weet wel voor het die wisten ze eigenlijk net die safvollen van de lepperij. Nou, en ik denk, maar daar ben ik nou een jong baasje vanzelf. Maar vergeet net, in de oude tijden heb ik wel een jaarsveld geweest. Ik voor Omroep Friesland hebben we heel ingewikkelde apparatuur. Want via een telefoonlijn daar dan verslacht het man. Dan wie eigen Huistra nog een beetje de wedstrijdleider. En zijn jongens, Auke Willem en Pieter, die liepten er nog. En hebben het jaarsveld. Dus ja, ik ben eigenlijk al heel lang erbij. Ik heb meer dan maar nog wat jongen. Daar bij de fabriek heb ik nog wel west. Dan neemt ze door die oude tijd, want Bart Helmholtz die stiert hier op Rane om als tweede jaar per eer die wisseltrofee, de zilveren polt, om die voor de tweede keer met naar huis te nemen. Want als je het wint, dan wint er een 2 keer, 3 keer op Riegen en dat betekent dat ze hem harder maakt. Die enige die dat jij die had weer roelbokken span. Die mag dan niks springen, jongen. Die heb springers, jongen. En het aardige weet dat die liepte dan op zijn allerbeste tijd zo'n beetje een afstand wat nou de famkes doen, de vrouwen. Dus, maar ja, het weer een super atletische man, maar ik een heel aparte stil vanzelf. Ik kan me ook springen, jongen. En we hebben maar een fantastische uitsprong. Wat voor kaarten, jongen? Nou nee, ik heb even een waddeltje achter in de keel en dat schrapt me even wat. Maar nee, ik heb roelbok op verschillende manieren, jongen. Maar hier is echt een atleet, topatleet weer erbij. Jammer genoeg gaat het mijn seizoen wat minder. Juist hier met Philip Café bij de Omroep. Daar kon er net wijzen. Hij zei, joh, ik net, we hebben toen bij het 50-jarige jubileum hier nog gaan. We willen niet komen. Hè? Maar dat Bart en Jonken komt te staan, dat is zelf wel heel iets bijzonders. Nou, dat is super. En wat ik heel mooi vind is dat Evert Wildstra er bij is. Ja, die had een tijdje in het skaat wat zitten vanwege alle perikelen die er was. Maar dat is echt mooi met die Friese sporten. Er ben altijd perikelen, er ben ik altijd verruwingen, mij altijd een paar meisjes, dat jet ik zo. Maar als het dan goed is, dan komen ze waarom. Ik zeg bij het Scootjes heel een Banstra waarom. De Ruts lijn eigenlijk zuiverhaast bij de IFKS. Vanwege alle spul. Nou, we hadden hier bij Evert Wildstra bij het FLB gaan. En dan zie je, er leefde is zo groot. En de verjaring ik onder elkaar. Ja, dan sjoven ze weer. En dan is hier nou Evert, sjokje nou, mooi. Nou, en zo is dit eigenlijk een heel groot familiebarn. Dat is het mooie, vind ik toch het unieke, prachtige van die Friese sporten. Dan wordt je echt heel goed sport bedrijven, wordt goed leeft. Ik heb ook een beetje kritiek. Maar, nou, ik vind dat er hier een regel is, maar dat als er echt even een hudde poester gaat, dat ze dan wachtje maaien. En dat dan daar ik de jachten op reageren. En ik vind nou wel dat er eigenlijk met de toch wat vrede, barre elementen wat er meer rekkenschap houden wordt. Dat zou ik nog wel verbeteren willen. Er zijn wel 2 jongens die doorspringen mochten, vanwege de win. Nou ja, maar dat wordt dus dan als publiek ik net heel dat duidelijk. En dat in de alger verhaal ter jaren, dat kost die meesten natuurlijk in concentratie. Hè? Als er dan een coach weer bij maakt, een technische commissie. Nee, je hebt gewoon zat te wijzen. Je kan ze aan meterke erover zetten. Als er boven een bepaalde hechte komt, dan kan je gewoon wachten. Je gaat gewoon even door, kan je het publiek al gezien. Nou ja, dat is daarvoor nog een keer. Ik vind verder dat ze het fenomenaal doen. En ik geniet je met volle teugen. En hier denk ik alleen maar spijtig dat ik het nog net voor televisie zien kan. Want dat is natuurlijk echt prachtig. We zetten het al eerder op internet. Dus nou dat is dan altijd bij mooi. En de uitzending gemist, dan weet ik. Maar ja, er is niks mooier als live die spanning te zien. En dat is natuurlijk fenomenaal. We hebben met keertsen, scootjes, hielden. Nou ja, deze keer nog veel hebben net van mij. Maar het reetrieden schreeuwen vroeger altijd mij. De goeie hier schreeuw ik mij. Ik had het helemaal, jongen. Het boekje. Doud zit erbij en die flustert me dan in. Jongen, we zijn tot het uiterste gespannen zitten we erbij. En dat maakt het prachtig.
Zo toch ik even, maar dat is door Haster. Dus Joost, ik manier het mij. Gaan we nog naar die finale show? Is het in een aantal klassen nog beslist of was Joost nog een spannende strijd? Nee. Juist omdat deze elementen een beetje onvoorspelbaar zijn. En natuurlijk weten we wat dat de kwaliteit er is. Maar ze binnen nog net één van allen hebben ze al gerecht een paar top zitten. Als die een krijgt even door de top heen komt. Ja, dan kan er die Bart Helmholt samen helemaal verslaan. En dat is in al die klassen niet dat zo. Dus het kan maar het kan er wel heel door de kop gaan. Dat vind ik het leuke. Klaas, hartstikke bedankt. Geniet je weer op de tribune. En hoop je net al te volle poesters. Nee, en jonge uitsturing meest, dat is ook het nog al gegeven. Dan zien we hoe die wonderbaarlijke sprongen er al geweest hebben. Prachtig, nou, wel te plezier verder. Kom goed. Maar eerst jongen we Theo Sopma. En die begint nog zijn eerste finale sprong. En die gaat toch te hut door. Ja? Die gaat toch te hut door. Ik denk wel dat er hem verbetert. Hij hier 1853. Daar is hij nou. Hij gaat nou richting de 90 meter denk ik. Maar ja, dat is net genoeg. Want de te kloppen afstand is 20 meter 63. Ja, alle deelnemers hebben 2 kansen voor die titel. Doch dat vaak ik dan wat mijn lepper, die spanning, 2 kansjes. Nou ja, het is alles of niks. Het scheelt, hè. Als je de favoriet bent en dan moest het nou nog wel aangehuldigd zijn met die junioren. Dan jouwt het wel druk. Ik heb er maar 2, stel ik het nou de eerste sprong ik nog vergrien. Maar van de man als Thomas Helmholt is het juist erg lekker. Die rekent net echt op een Friese titel. Het natuurlijk dat hij het 2 wedstrijden won van een zandje die we hand hebben. Dus ja, ze is nooit. Maar die gaat lekker vrij werpen. Dus die vindt dat alleen maar prachtig, dit wat bonussprong. Thomas Helmholt had een persoonlijk record nodig. Bracht dat dit hier op 2060. Maar dan maakt 4 centimeter bij wilde zijn broer Bart voorbij. Wie is op de eerste bad al leert wordt terug Hiske Galema. En die staat helemaal stil. En die plukt erin. Maar daar is dan Thomas Helmholt van zijn eerste finale sprong. En kan die stok weer stil krijgen? Nee, absoluut net. Zocht dat er breekt. En maakt nou dus gokken op die laatste sprong. Ja, en hoe is het met de power van Hagen Hulder? Ja. Want dat we doen power aan, Mr. Dynamite. Er is net één die zo rap omheen kan. Nee. Maar kan er die pols door de punt krijgen. Hagen Hulder. En nou meter smijtje. Maar gaat er maar joch. Gaat er joch genoeg? Nee hè. Nee. Hij gaat brik. Hij liet het erop aankomen. Het mag gebeuren in zijn allerlaatste sprong. Wonder die Friese titel toch nog winnen heb je. Maar de spanning wordt opvierd. Ken Bart Helmholt absolute historisch schreeuwen. De eerste finale sprong. Ken het nog verder. Ken er een moordere punt krijgen. Ken er een moordere punt krijgen. Dat kan er. Het zit in het tapje. Oh, en hij gaat op Brussel met koers. Maar wel weer 4. Maar als dit er nog teruggang weer. Dan heen we hier 20 meter aan. 22. Ik jouwt die op een briefje. 22 meter weer. Als hij echt terug gaat en hij zit... Hij ziet er prachtig in. Hij is hier haast stil. Ongelooflijk. En dat is link, mij dit waar. En dan verdikken hier dit laatste stukje. Ja. Gaat er uit koers. Maar dit belooft wat, want hij mij nog een keer. En het responsrecord is nog altijd op Siname. Op een FK. 21 meter te zien. En ik wil net willen dat dat steen blijft. Nee. Nou, dat ligt in duidelijke taal, hè? Op hetzelfde plekje maar weer samen met de coach. En dat heeft er helemaal gelijk om. Die stok stond op zich goed. 20 meter 32 voor Bart Helmholt. Ja, wat een serie. Ja. Sietse Bokma. De grootste leider bij de junioren. Dit hier er zelf ik net dacht, denk ik. Nee. Ken er nou wat bij voor Sietse Bokma. Nou, te vlug. Ja, het is toch een tour om die stok zo vier te krijgen dat hij gaat stilzitten in het midden. Want daar zit ik het risico.
Ja, maar ik denk dat Sietse Mjore ding bezig is. En dat is ook heel logisch. En die shirt meer naar wat dat Hagen. En hey, gelukkig Hagen, het achtje zien je. Nou, ik sta nog rom op kop. Die is net met zozeer bezig om die afstand. Tuurlijk, dat worst wel. Maar die heeft alleen maar wat giet Hagen dan. Weet je die orenkramer? Die ligt het meer op me. Ja. Maar hij wachtte nog op zijn eerste Friese titel. In mijn had er al 5. Ja. Kan hij nog een keer stunten? Enorme progressie maken dit seizoen. Freek Kramer van het Heidenskip. Kan hij die pols nog een keer stil krijgen? Dit gaat wat te hut, ja. Dit gaat te hut. Maar hij had hier toch een heel grijs zilveren medaille gewonnen op dit FK. En dat is in zijn geval echt een topprestatie. Jan Terenauta, de jongens, de Friese kampioen. En jou dat nog wat extra glas. Jongen, dat is keurig. Ja, dat je samen sluiten. De 2/4 sprongen van de wedstrijd. Wie de jongens, kom op naam van Jan Terenauta. En die pakt zijn eerste Friese jongenstitel. Prestatie van formaat. Heel netjes dingen van deze jonge lepper uit Driels. En waar weet hoe groot het feestje nog worden kan als zijn zuster Klaskenauta bij de vrouwen nog gekke dingen doet. Is dit een terechte kampioen, Hinder? Ja, tuurlijk. Absoluut. Ik bedoel, net eerst een zeer op basis van Jood, hoewel die Santje 58 natuurlijk prima is, maar dan moesten we wat corrigeren. Dit giet ik 4 sterren op. Maar als het hele seizoen bescheuft. Nee, dit is de beste jongen die wij momenteel in Friesland hebben. En die geeft me de Friese titel naar huis. Ik kan er prima op slepen. Lekker. Laatste kans voor Nart Bransma. Ja, dit ben ik cijfers. Als je die normaal Perelin snelheid, dan win je, dan kon je al Fries kampioen maar wijzen. Heel indrukwekkend. Nart Bransma, kan hij nog een keer echt die heftig krijgen? Hij maakt het spannend, ja. Hij maakt het spannend, maar het is te min. Schitterende serie, maar net genoeg. Te min tijd voor de oorsprong. Nart Bransma 2012. Uitstekend. Hij is echt spectaculair vooruitgang dit hier. Lange klappen. Ja, hij moet dat op het einde. En dan weet hij, ik moet naar die top en dan heeft hij net meer die tijd om die uitsprong lekker in te zetten. Dus hij moet gewoon correct erop en dan krijgt hij even naar de Havutsi. Ja, nou dat vinden vrouwen natuurlijk ook mooi even. Ja, even al is met zijn trainingsmaat Bart. En dan zullen wij bij Klaskenauta. Zij zullen misschien ook wel een boost krijgen van die titel van haar broertje. Maar zal ik denken, die titel word ik ook weer haar. Ja. Nou, dit is haar allerlaatste kans. Klaskenauta, laatste finale sprong. En kan zij die rest in die stok brengen. En nee, echt net. En dat betekent een eerste daverende verrassing. Want Marit van der Wal die pakt hier zomaar haar eerste Friese titel. Nee, dat Friese record al van de week. En nou dit. Goh, wat kan het dan soms hut in de sport. Zo ben je geblesseerd en gehandicapt en deze polstikken. En zo sta je op het hoogste treedje. Ja jong, dit is Klaskenauta is de titel kwijt aan Marit van der Wal. En hoe komt het mij Arne Galema? Allerlaatste kans voor Arne Galema. (2063) mat er voorbij. Arne Galema. Zet hij dit zakje hier nog een keer op de kop? Arne Galema! Zet hij het zakje nog een keer op de kop? En nee! Oh, wat is dat spietig voor hem. Bart Helmholtz grilt historie in wezen. Hij wordt de tweede man naar Roelbokkersbond. Die 2 zilveren wikselprijzen behoren mij. En hij mij zelfs nog springen. Hij gehuldigd op bij de junior. Die doet het. Dit is de finale. Zat het Jammerle.
Hij knalt dik over de jongetje meter heen. Jongen. Het explodeert in die finale. En dat is dan toch wel verhipte knap, hè? Ja, Het is zijn allerlaatste kans. Ik word net zitten als zijn eerste finale sprong, maar ik zo hard zit het goal zit hem nader dan nooit zien, want hij zit er helemaal maar in. Wie je dit? Zijn vriendin of zijn beb? Ik weet het niet. Maar goed, prachtig. Nee, dit is speciaal, hè? De sneuvel van Sietse Bokma die naar sprong heeft. Nou. Maar laten we deze jonge dame ook even de aandacht aan die ze verzinnen. Want dit is de nieuwe Friese kampioen Marit van der Waal. En wat ze nou springt, doet er helemaal niks met haar. Want zij pakt haar eerste Friese titel. En dat is toch wel een sensatie van de poppenste planken, hè? Ja. Tuurlijk, ze wie na het toertje te doen een groot kans heeft er. En zeker een hele grote outsider. Maar daar dan ik even doggen. Hij zegt de overwinning dit hier. Nou, een hele belangrijke. Petje jou. Dus wij eigenlijk nog altijd wachten op die 9 meter 79 voor aangehulden. Dat is kampioenswaardig. Ja. Onvoorstelbaar. Is die laatste sprong. Ik zal die sterker vertellen. Ze vierden er nog nooit weg bij de junior. Hij gaat Hannes Carillon voorbij. Die keer ooit een jongetje 69 sprong met junior. En toen de zilveren pols won. En ze 4 dagen hulde nodig hebt. Ze vierden er nog nooit weer. Dan krijgt hij de titel die hij moet zien. Het jongens zien prestatie. Ja. Nou, dit is het nieuwe Philips-fenomeen. Nijst Roelbokkerspan. Wat zal dit lekker springen. Hij hoeft niks meer, maar hij wil het scoresrecord. Let op me. Ja. Bart Helmholt nog 1 keer knallen. En het loopt natuurlijk lekker, want je zou springen kunnen. En dan komt de rode. De 21 meter. Ja! Onvoorstelbaar! Hij lukt het weer. Is die 5e sprong. Zijn magische 5e sprong al dit. Nou, is dit een manier om zo'n prijs te winnen? Ja. Kun je het stijlvoller bedenken? Ik zou het net weten. Ik vind het onvoorstelbaar. Ja. Hoe maak je dit bedenken van tevoren? Wat een fenomeen. Bart Helmholt. 21 meter 42. Dat is de 4e sprong ooit in Nederland. In Friesland maken. Wil Sietse Bokma. Genoegen niet met zilver. Maar hier gebeurt het. Ik weet bij de beurt maar alle hoor. Ongelooflijk. De klasse tript er al. Ja, dit ben ik. Trainingsmaten vanzelfs. Het lijkt dat er het alle samen even in de losse pols doet, maar dat is absoluut net zo. Maar hij piekt hier als neer tevoren. Zocht de ontspanning. Het springt natuurlijk lekker als je al kampioen binnen. Ja, maar toch het maar even. En hij moest het laatste uitzien nog Hutek. Ja, perfect. En hij springt hier de 4e sprong eer op Frieske Boeien. Ja, ben ik benieuwd. Zijn Nederlandse records zijn allebei in Holland sprong. Linschoten, ja. Klopt als een bus. En nou zit Bart Helmholt bij uw collega Gerrit de Boer voor zijn eerste reactie. Ja, want laten we eerlijk wezen, wat een finale en wat een winnaar. En hij is groot historie. Bart Helmholt, allereerst van hartelijk gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Ja. Voor de huldiging, zodat iedereen hier huldiging. Ja, zeg maar. Ja, dit gaat nergens goed. Als zulke afstanden de laatste. Zijn Arend zijn de laatste alles of niks. En tenminste, als ik hem haal, dan doe ik alles of niks. En dan zet hem op scherp. En dan komt hij eigenlijk maar zo'n sprong nog die tweede afstand eer. Ja, dat is toch onvoorstelbaar. Eerste ooit in Friesland. Ja. Ja, en eigenlijk nog heel makkelijk. Ik heb wel graag een beetje meer tijd gewild. Dan win je juist even wat bouwt uitspraken die kan ik toch wel graag op. Ja, dan heb ik toch een seconde meer tijd gaan maken. Maar het is onvoorstelbaar toch? Ja, die beide finale sprongen. Ik bedoel, dat is op een bepaald moment in de eerste keer heel scheef. Maar dat Nederlandse record 3, hè? Ja, die zit hier goed zeker wel in. Ik zie eigenlijk alle sprongen er mooi in, behalve de treddersprong. En achteraf is dat toch het enige smetje. Want als die nog goed pakt, dan kiest deze laatste. Wist precies wat er staan. Maar nu moest ik nog 1 sprong uit ziekje. Ik kan nog graag 1 keer wild. Hier is het gevoel dat het nog koer bedoort. Of wie is nou maar diezelfde waande? Ja, dat weer ik mijn focus voor jou. Dat ik met mezelf dwanen moest wijzen. Want als ik mijn dingen doe, dan kan ik gewoon alles winnen.
En als ik mijn oor bezig ben, dan vaak werk ik daar alleen maar minder van. Dus dat weer wel de overtuiging die ik hoort hier. Ja. En ik weet gewoon dat bij deze hudde win, dan ben ik de enige die eigenlijk zou 4 springen kan zonder de stok helemaal stil te gaan. Ja, en dat is juist die ook wel weer om. Ja, en dan hadden die het vaak al gaan. Dan komt een jongen, die Friese legende te staan. Dan wist 8 keer Fries kampioen. Dan wist hem 2 keer de zilveren pols, 3 keer de Brugge. Dan moest nog 2 in de kost zetten. Alleen nog Roel Bokker-Span had dat maar die. En wat beschut dat voor jou? Ja, dat is fantastisch natuurlijk. Ik ben altijd op zoek naar ritjes en records. Dus ja, fantastisch. Even 4 joen, hoe doen we dat? Nou, dat zal jongen net worden. Dat zal al aan het voetbal beginnen, denk ik. Het zal wel een mooi feestje worden en dan langzaam wat richting een Kaalburgje. Maar ja, dat is nog 14 dagen. Eerst maar even genieten, hè? Dat zal wel lukken. Dank u wel, jong. Graag gedaan. Al dus de kerstverse Fries kampioen Bart Helmholt. Goh, die had je weer een stukje vierleer historisch kunnen, hè. Hij wierde hier toch al door het maanden verbeteren. Het jouw Nederlandse record. Na 21:55. Maar ja, hier in Weesum, dan moest het ook wat verder. En dan zorgen wij bij mijn collega Gerrit de Boer voor de volgende kampioen. Ja, Jan Theer de Nauta, kampioen bij de jongens van het allereerst. Ja, dankjewel. Het moest een beetje. Hier is die druk, hè, Joert? Nou ja, je bent wel favoriet natuurlijk. Je hebt heel veel wedstrijden wonen en je moet altijd naar mooi waren. Dat is gelukkig leuk, dus... Hoe moeilijk is dat in een wedstrijd? Viel die druk iedere keer? Nou, het voelt mooi. Het is wel erg geweest, maar ja... Zoals dat je een lekkere sprongdas zet, dat scheelt ik een heel eind. Want ja... Als we naar die afstand josten, ben je dan tevreden? Nou ja, je wint er mooi, dus het is de rest doet net verder. Maar ik kon natuurlijk altijd verder, want ik heb van hier een paar keer 18 meter sprong, maar ik wil eigenlijk nog wel voor die hele 18 meters. Het kwam hier goed krekkend uit, maar we hebben een paar wedstrijden, dus... Ja, deze Friese titel is in de booster, dat is lekker. Ja, die is in de booster, die is heel mooi. Hier we nog net, dus... Heel. Doet dan de afstand dan wat daar? Nee, eigenlijk niet. Je hebt woon, dus het is nou. Dus het is gewoon een prachtig gevoel. Is wel het gevoel van, het hangt het Joert wel van mezelf af? Ja, ik de laatste 3 wedstrijden wie wordt minder bij mij qua insprongen zo. Maar dat doen gewoon Joert weer beter en je veelt het wel. Je bouwt een mooie wedstrijd op en nou zet de zandje een heel deel en niemand komt er meer omheen. Dus het is geweldig. Daarom jong, een Friese titel, dan telt de afstand letter net meer van het. Dankjewel. Heerlijk. Ja, een blijde kampioen bij de jongens. Werden we in de toekomst nog een soort van jaren zullen. Bij Sjoggen dat er alweer een kampioen reed is om bij Gerrit de Boer te komen. De kampioen bij de junioren. Are Hulder, 19 meter, 29, maar de hoogste het lang spannend, Joert. Ja, weer een super zware wedstrijd. Dat ziet er wel onderkomen vanzelf. Ik zit er heel dik lekker in. Maar ja, als hij in een vaarronde al 2 keer een dikke poester krijgt, dan is erin. En dat is heel jammer. En ja, maar die laatste sprong die sabot opladen. En ja, als de wien je net lezen vanzelf. Nou ja, dan in de laatste sprong dan klopt het toch eindelijk een keer. En nou ja, dan kan ze gelukkig voor het bal zien springen. Maar toch toen die 18 meter de trein jongen van zijn bok maar er staan van hoe blijkt je er? Als je wist het is, ik gun het zitten van harte, want ik kan heel goed vinden met zitten. En nou ja, er wie wat oneenigheden, maar ja, waar met oerspringen, bla bla, dat vind ik net daar. Maar ja, het is altijd moeilijk, want ja, 1893, nou, dat ben wel afstand, die is op zich, nou ja, 7 mijn 7 sprongen heel kast. Dus we wisten dat er wat gebeuren, maar en ik ben licht geweest. Ik weet je misschien krijg 60 kilo, dus en dan in je invlaag is bij mij genoeg. En nou ja, in de laatste sprong trof ik het, dus die gewoon een beetje gelukkig hebben rijden, want het maar even te zeggen, onder de lichtgewichten dan, maar ja. Ja, zijn laatste sprong dan pak ze. Wanneer wist het dan? Wanneer wist het dan? Al in de stok? Ja, dus het is, ik wist toen de laatste sprong maar gebeuren, dan ben ik gewoon super gefocust. En als de insprong pakt, dan hoef je de eerste van slagen aan, dan wist ik wat er gebeurt. Dan was hij nog afwachten als net voordrukt was door de wind, maar hij voelde goed en dan viel het voor en ik was toen wat trots uit. En dan wist ik voor de stroom heen de best, dat zei ik dus. En had dan nog een beetje spanning, want die laatste sprong maar dan komen. Maar wat, ik hier niet meer. Ja, ik heb wel vaker in de laatste sprong niet, maar dat weet dat nou de spannendste. Dus, ja. Maar die titel is in de booster. Eindelijk, ja, je hebt lang op wacht. Van harte jongen. Dank u wel. Are Hulder in zijn laatste hier als junior toch nog die Friese titel. En die verzin het rijk vanzelf. Intussen hebben wij nog een kampioen en dat is Marit van der Wal. En die pakt haar eerste Friese titel. Marit van der Wal, ja, ik wil het toch wat extra speciaal feliciteren. Want verdorie wat een eind van het seizoen dit hier. En wat komst van 4. Wat beschut dit voor je?
Ja, weet ik. Ja, het is gewoon een mooi man om te FK. Blauw is nog een mooier afstand, dat hier ik nog wel in zitten. Maar het Fries record is al binnen. Dus dat moet er nog maar even verbeteren hier. Mooi mijn aanneemt dat. Ja, het is een 4 beste sprong. Ik ging net toch dat genoeg zou wezen, maar het wie uiteindelijk toch wel genoeg. Dus. Ja, Friese kampioenschappen die winnen net zoveel een meisje, hè? Nee, dat is weer. Ja, die wel leuk om nou eindelijk te winnen. Ik heb 2 jaar lang mooi te weten van ik heb die kans net. En nou heb ik eindelijk die kans en die kans heb ik gekregen. Hoe is dat eigenlijk gang in de opbouw? Want na het verleden seizoen, wat is er gebeurd dit seizoen? Hoe bist er weer bij gekomen? Nou, ik heb eigenlijk minder dienst als vorig jaar. Maar het idee van, nou ja, straks breek ik wel wat. Maar, de polsbrutsen, hè? Ja, ik heb dat bent al wel goed terugkomen. Begin was wat moeilijk, maar nou ben ik toch wel echt sterk teruggekomen uiteindelijk. Ik vind dat wel een grappige topsportmentaliteit. Als je stierst, dat was mooi mijn naam. En eigenlijk gaat nou wel wat verder meid. Ja, die 1657, die is zelf kwartlijn sprongste. Dat weer fantastisch. Hoe is dat je het echt doorheen? Ja, nou, dat ging me wel moeilijk eigenlijk. Dan ben je tenminste mooi en echt een goede huis staan. Want die 15 meter ging een volle meer hoe ken. Nou, als die nou bewaard is voor het Nederlands kampioens, wat ligt daar? Ja, dat lijkt me een heel goed idee. En toch wel even een feestje vieren, neem ik aan? Ja, dat lijkt me een goed plan. Lijkt het mij wel van harte van hartstikke leuk. Dankjewel. En ze hebben dus 4 hele mooie nieuwe kampioenen op dit FK. Ik denk als je de winnende afstand bij elkaar optellen dat het een absoluut nieuw FK-record is. 21 meter 42 van Bart Helmholt. En die 29 van Age Hulder. Nou, Marit mij een keurige 54. En bij de jongens die Santje 58. Dit is een heeg niveau FK West. Het had hele mooie kampioenen op smitten. 12 van die wieren dus pas in de allerlaatste sprongen bekend. En dat brengt ons dan bij de prijsuitreiking. Maar uiteindelijk de uitreiking van het felbegeerde kleinoot. Die zilveren pols, die wisselprijs voor Bart Helmholt. Die hij nou dus thuis horen mij. Zal de provincie wat extra geld kostje. Want ja, daar moet er even een naaien van maken worden. Meestal ben die wisselprijzen jarenlang in relatie. Maar Bart pakt nou zijn tweede op regen. De prijswinners Maya Haralgreven melden bij het podium. En dan zal de commissaris van de koningin John Jorritsma straks de prijzen uitreiken. Bij borgmeester Johanneke Limburg. En dan komt er een waardig slot om deze, ja, toch wel gedenkwaardige dag. Maar die Huddewien, het wie gelukkig droeg. En maar die wonderbaarlijk mooie prestaties. Nou, voor mij rust trouwens, dus ja. Hartstikke blij dat hij er is. Ik ga de kroon van mevrouw Limburg, die ken hij inmiddels. Ze hebben wel eens even al gehoord. Ze moeten de kroon zijn als prima meid. Maar dat past niet. Dolle. De wisselprijs. Zijn we weer. Een uit de provincie, ja, hoor. Top. Van de heer Jorritsma. Nog één. Bart Helmholt. Hij mag hem definitief in één adem nemen bij Roel Bokkerspan. Nou, en onlangs de tongetje die wat verder. En natuurlijk maar natuurlijk, de extra prijs die bij het Fries kampioenschap heeft voor de vierste sprong van de dag. Die Joren van u, dat gaat me horen. Zeker mooie benen vallen. Toch de heer Jorritsma met de jongen. Krijg hij moet handigen. Ja, een groot applaus, Bart Helmholt, maar de zilveren pols definitief vlak hier. Het is in bezit. En ik krijg van mij nog een kleine erbij. Dank u wel. Justement, dan is het nou het tijd voor het Fries volkslied. Maar alle mensen van Safietje maar het steen omsteken. En dat je hem al je voorbast, maar het Fries volkslied. Mooi jongen voor deze prachtige kampioen.
kampioenen van Kwartoesekirchen. Yes, en daarna hebben we de huldiging hand en gegeven om 6 uur. Ja, wil ze hier nog wat dank worden binnen van onder andere de voorzitter van het Fries kampioenschap, Jeannette van Elslo. Ja, wil ik toch krek even romsje met Hendrik Murk op dit kampioenschap. Want mij wordt een mooi kampioenschap nemen, ik denk het wel. Ja, mooi en kwalitatief. Ik poer en de poer best. Hè? Dat is natuurlijk net niks. Ik bedoel, Bart die springt de eerste sprong ooit in Friesland maken, zoals verteld. Age Hulder. Nou, hij wint dus van hemzelf. Wat een overwinning. En de beste afstand ooit op een Fries kampioenschap bij de junioren. Marit, proficiat en hanteerde tot het ik. Ja, super kampioenschap. Age Hulder toch, ik wil heel bijzonder mezelf. In die laatste sprong, het mat. Hij is de man met de druk opleidt en hij liet het zien. Ik word net zeggen voor de televisie, maar ik zeg hem waarom erin naar die eerste finale sprong. Ik denk die stiet hartstikke goed van de spanning. En dat begrutte hij dan zuur wel een beetje. Maar dan komt de sprong, ja, dan is het een grut. Geweldig. Dus petje jou voor Age Hulder. We moeten vanzelf eindigen met Bart, want ja, deze man, daar staat je maat op. Het is bizar, wat een serie. Ik bedoel, als dat Fjouwer sprong een dik op die 20 meter, waarvan die 21 meter 43 dan de kampioensprong is, ja. Nou, Roelbakker span, 2 zilveren polsen definitief in die bezit. Dat is diepe buiging voor koning Bart, succes. En dan ga je de lok nog even terug. Ja, absoluut. En vind ik, bij de volgende FK Jetter een wetter win. Want dan zal hij die wisselbeker nooit definitief krijgen. Maar wat is er nog mooier, dat de volgende die hem ooit definitief wint. Hé, daar stiet die legendarische Jepper. Bart Helmholt, B. Helmholt. Maar mooi afstand nog op. Nou, dat bent al mooi. Dus genoeg uitdaging voor Bart, succes. Mooie laatste woorden, Hendrik Murk. Doe in ieder geval hartstikke bedankt voor die bijdrages. Wij hebben zelfs een mooi kampioenschapsjoen, maar een geweldige sprongen en een fantastische kampioenen. En vooral bij de topklasse, want dat wie super op alle maat verheven. We hebben het heel graag die in Hendrik Murk Haarstra, Freek Wijn voor de commentator, ik en de hele ploegmeester die hier omheen zit. Al hebben we dat net vergeten, we ben mijn hulper de meester die dit mogelijk maakt. Dank voor het zien en wij hopen er bij te wijzen. Tak om hier bij de 59e editie van het Fries Kampioenschap 4.